Wat moet ik nog zeggen, heren? We zijn op de nieuwe prins aan het wachten. Niet Café Zalen Fuske, wat heeft dat te betekenen? En de vastelandskleuren, rood, geel en groen. Ja, dat zie ik een combinatie meer. We hadden eigenlijk geen... Hé, dat is tenminste een beetje bekend. VVV Walram. Hé, wat is dat? Collega's van Berg. Hoeft de tweeling zijn. Zijn ze nog? Ja, je toch? Is zo weer. Is het nog? Zo is het niet. Dat zijn bios in de familie. Zelfs van alle onderwering. Maar met de vaste loon. Dat zijn bios in de familie. De eerste van Valkenberg en minister Frans, allebei geboren en getogen in de Diebelschoot. En dan gaan we wonen aan de oven van de Geul, stadprins en minister van het 969 jaar oude Valkenberg aan de Geul, ambassadeur van muziek, sport in het algemeen en in het bijzonder van Tutendul, de zaten Harry Menie. Walmans Genootschap en Voetbalclub Walman. Weer voor ordineren en proclameren. Dan hebben we dat 40 jaar van de heersing van Stretch aan de Geul en dat we samen met alle Valkenbergers een geweldige vastelovend zullen vieren. Door een veuren weer voor de komende vastelovend niet de wintertijd met de carnavalstijd in. Houd hier dus rekening met dat de klok iedere dag een uur terugkomt, zodat de carnaval dit jaar extra lang zal duren. Punt 10. En tot nu niet einde, ook in 2, maar zelfs 3 prinsen in de Batiepark gaan wonen. Laten we weten dat deze straat vanaf nu prinselijke Aleza-reisje. Het is dan ook vorm dat weer de jongens van Cartouche gebruikt hebben om een slager aan te passen. We hebben een prins in de straat, dat veranderen we nu. We hebben 3 prinsen in de straat. Dan nu het dat het jeugdische team van Walland het 4e dit jaar kampioen wordt. Dat is namelijk de beste promotie voor deze prins en de minister. Met zoveel raffinesse en ervaring in het elftal moet dat zeker gelukken. Ten 4e dat iedereen een nieuwe slager moet uitdragen met de vastelovend. We zullen ervoor zorgen dat iedereen een papier overkrijgt en die zijn dan weer alleen op noten te krijgen. Maar weer ook digitaal uitgekregen. Dan kan iedereen de vertielen goed brengen. Dan 3. Dat we niet bang zijn voor het fusiesport en het Valkenberg moet immer rondkijken. Wallen wordt naar zo'n fusie één grote vereniging met nemen de afdeling zang, harmonie, drumband en jeugdorkest ook een afdeling sport. Weer als prins en minister Paulus dat nog niet de helft van de contributie. De 2e, dat we gelukkig zijn dat we zo'n schoon en groot en op te kunnen in Valkenberg. Maar dat gaat dan ook nog op de zondag zeker zijn schiet dringen. We roepen daar nog iedereen op, jong en oud, klein jongens en meisjes, om samen met de jeugdcarnaval ook het zondag met te trekken. Ten eerste, dat is kerels die daags het zoeken en je gaat vroeg, we zijn die jongens, kom dan allemaal naar onze Prinsentempel. Kom dan naar de jongens. Hallo. Laat dan het slot ook duidelijk zijn dat het slot is wat die dag is. 4 was geloven met de dansken in de nacht. Vergeet in Zurich en zingt het in de nacht.
We geven in de Grote Straat in Valkenberg 3 januari van het jaar 2010. Van Stijn de Eerste en zijn minister Hans. Allah! Heb je het allemaal begrepen? Oh, je deze.